special edition, want we gaan de winnaar bekendmaken van ons kerstpakket. Een heleboel reacties binnengekregen, echt heel lief. En jullie gunnen massaal iemand anders een cadeautje in deze tijd. En het leek ons leuk om de winnaar bekend te maken met ons drieën. Hoi, hey, Lange en Chantal. Leuk. Hoi. Nou, wie hebben wij gekozen als winnaar of winnares die dit mooie pakket van ons mocht ontvangen? Dat was heel moeilijk, want we hebben enorm veel reacties gekregen. Wie wij dit pakket gunnen is Debbie Nijenhuis van de Nijen Stichting. Misschien bij velen van jullie wel bekend. Zij heeft een inloophuis voor kankerpatiënten, ex-kankerpatiënten, maar ook voor voor- en nazorg. En ja, zij hebben praatgroepen en begeleiden heel veel mensen die toch wel een hele zware periode ingaan. En die gunnen wij dit hele mooie pakket. Ik geloof dat zij haar collega Nicole had aangegeven als winnaar. Dus jullie bekijken het maar samen of dat jullie het verdelen in het huis of dat Nicole alle producten krijgt. Maar in ieder geval heel veel plezier ermee. En we hopen dat jullie dat we jullie heel erg blij kunnen maken. Iedereen een hele fijne en een gezellige kerst toe wensen en ik hoop jullie allemaal weer in 2020 te zullen zien. En natuurlijk wens ik jullie ook hele fijne feestdagen en een heel fijn 2020. Ik wens iedereen van jullie een hele fijne kerst, samen. Ik hoop met gezin, liefde, familie, vrienden om in ieder geval samen lekker te eten en te drinken. Ook wens ik jullie heel veel gezondheid voor 2020 en heel veel genieten. En ik zie jullie volgend jaar weer. Zou de boy tellen?